De nachtwacht kon vanzelfs net ontbreken. Maar er hing ik tiental minder bekende landskippen, stillevens en andere oudemeesters in het vernijde Saxenoord. De meeste bewoners binnen goed te spreken over al die kunst onder morgen. Oh, ik geniet ervan. Als je uit de lift stapt of wat ook, elke etage, elke voorstelling is prachtig. En vooral ook in het restaurant, dat hele grote stuk, hè, waar die lamp op staat. Schitterend. Ja, dat is echt om te genieten, maar je moet het ook zien, hè. Dus jullie zijn er hierop vooruit gegaan. Ja, zeer zeker. Het huis is natuurlijk al, geloof ik, 40 jaar oud. En alleen het balkon van mij staat op instorten. Dat moet weer helemaal gerenoveerd worden. Maar als dat weer klaar is, kan ik weer heerlijk buiten zitten. Saxenoord weer aardig vertut eerzen. Het tehuis had voor de restaring sparren. Ze hadden door verkeers nog met in één keer zo goed mogelijk te doen. Wij hebben echt geïnvesteerd in de toekomst, want het is moeilijk in de zorg op dit moment. En dan kan je dus kiezen voor alles heel low profile. Hè? Maar je kan scherm, wat kan je eruit halen om het zo goed mogelijk te doen. Dus we hebben alleen nog net alleen nog het gebouw mooi oppimpt, maar we hebben ook inhoudelijk keuzes maken om de zorgverlening op een andere manier vorm te geven, zodat we klaar binnen voor de zwierdere en de complexe zorg. Dus wat dat betreft is Saxenoord echt klaar voor de toekomst. De trostnee bewenner is 4 boppen de 80 en komt net meer zo makkelijk in een museum. Maar kunst is van elke nien, hek van mensen die net zo mobiel meer binnen. Het resultaat kan besjen leiden, vinden de bewenners. Mooi beppers, zei hij dan. Mooi bepper. Oh, dus de beppersissers vind je mooi. Die komen je graag. Ja, mooi bepper. Ik heb bij bepper blijven. Het vernijde Saxenoord wordt morgen officieel iepenen.